Wil je weten wat Lean Model Canvas is? Kijk dan verder. Hi, welkom. Welkom bij deze serie van Business Model Canvas. In deze serie leg ik je precies uit wat een Business Model Canvas niet is en vervolgens leg ik uit wat het wel is. Ook laat ik je verschillende business modellen zien die je kan gebruiken. Voor degenen die nieuw zijn, vergeet hieronder niet te abonneren. Heb je vragen over het business model? Heb je vragen over de business modellen of loop je ergens tegenaan met jouw idee, bedrijf of concept of project? Laat me hieronder weten of neem gerust contact met mij op. Laten we maar beginnen. De eerste vraag die jij jezelf moet stellen is, wat is de Lean Model Canvas? Het beste wat je kan doen is gewoon googlen. We gaan daar niet naar kijken, we gaan gelijk naar de Lean Model Canvas. Ik ga bouwsteen precies uitleggen wat er precies mee bedoeld wordt, zodat je een beeld hebt wat het precies is en hoe jij deze in jouw voordeel kan gebruiken. Zoals je hier kan zien heeft Canvanize ook een template voor een Lean Model Canvas. We maken er even een Nederlandse versie van. Dat is het voordeel van Canvanize. En het template bestaat uit probleem, oplossing, belangrijkste parameters, unieke value proposition of unieke waardevoorstel, onoorlijke voordeel dat je hebt ten opzichte van andere concurrenten en welke kanalen en uiteindelijk klantensegment. Vervolgens zie je hieronder kostenstructuur en vervolgens inkomstenstroom. Het mooiste hiervan is, je kan het gewoon invullen, de problemen, en vervolgens kan je de oplossingen aangeven. Wat heel veel mensen doen is gewoon een oplossing aangeven in een andere business model en vervolgens focussen alleen maar op die oplossing. Deze canvas zorgt ervoor dat je je oplossing beter in kaart kan brengen en je kan aangeven wat jou beter maakt dan de concurrent. En met dit kan je ook testen of er wel vraag naar is. Iedereen maakt bepaalde plannen op basis van suggesties of wat dan ook, maar ze testen het niet. Met Lean Model Canvas kan je precies vaststellen of er een vraag is naar jouw product of dienst. En je kan ook valideren dat er vraag naar is. Bijvoorbeeld, je kan dit gewoon gebruiken bij een 10 groep mensen. Stel je voor, ik wil een abonnement gaan aanbieden, omdat ik een probleem kan oplossen. Ik test dit eerst bij 10 mensen. Ik ga kijken wat zij vinden van een abonnementvoorstel en ook hoe ik het probleem oplos. En vervolgens ga ik ook kijken wat de concurrenten daarvan doen. Dus ja, kijk, ga ik even vaststellen wat mijn oneerlijke voordeel is ten opzichte van de concurrenten. En ook waar ik mijn doelgroep kan vinden en wie mijn doelgroepen zijn. Zo kan ik vaststellen wat de markt moet hebben en hoe de markt dat wil hebben. En zo kan ik dat ook vaststellen in de Lean Model Canvas. Je zult je nu waarschijnlijk vragen, welke bedrijven gebruiken dit nou? Nou, de meeste mensen die zitten in de dienstverlening kunnen dit heel goed gebruiken. Bij dienstverlening ga je meestal een probleem oplossen van een klant. Bijvoorbeeld, stel je voor je hebt een sommatiebrief gekregen en je moet reageren erop. Een advocaat die helpt je gewoon met de sommatiebrief. Ze passen jouw probleem op. En de vraag is hoe de advocaat dat doet en waarom dat beter maakt dan ten opzichte van andere advocaten. Dat is aan jou om te bepalen. En een advocaat die het gewoon goed doet, die weet dat. En die weet welke kanalen hij of zij zijn klanten kan krijgen. Dus dit kan je ook allemaal vaststellen in jouw Lean Model Canvas. Per probleem kan je aangeven en welke oplossing je kan aangeven. En waar je je klanten kan vinden. En dat maakt het een Lean Model Canvas ideaal om dingen te testen. Bijvoorbeeld wat ons beter maakt ten opzichte van al die andere juridische kantoren of advocatenkantoren is dat wij naast een juridisch gedeelte ook IT-gedeelte hebben. Dus wij hebben kennis over IT, hacken en wij kunnen aan bepaalde informatie komen. En dat vinden onze klanten wel fijn, want ze hebben niet, het gaat niet dat ze alles in huis hebben. Het gaat meer zo zin van, oké, je kent mijn onderneming, je weet hoe je mijn onderneming groot kan maken. Niet alleen maar juridisch, maar ook de technische aspecten daarvan. Dus dat is de mooiste eraan en wij kijken ook altijd van welke problemen lopen zij tegenaan. Hoe kunnen wij het op het gebied van technisch oplossen en hoe kunnen wij het ook juridisch oplossen. Dus dat is het beeld wat ik je wil geven. Het mooiste is om dingen te testen of er wel vraag naar is dat je leert er veel van. En het nadeel ervan is, het kost tijd. Maar als je het gewoon goed doet, kan je bepaalde informatie krijgen waardoor je de tijd scheelt. Wil je meer hierover weten, neem gerust contact met mij op. Heb je vragen hierover over Lean Model Canvas, neem gerust contact met mij op. In de volgende video gaan we het hebben over Business Model Canvas zelf, wat het is. Ik heb je laten zien wat het niet is. In de verdere video zal ik 10 business modellen met jou bespreken. Ik ga per business model aangeven wat het is en hoe je dit in je voordeel kan gebruiken en welke branche die gebruiken. Ik zal praktijkvoorbeelden laten zien.
Maar dat doen we nadat wij de business model canvas hebben besproken, want dit wordt wel technisch. Maar je zult op een gegeven moment anders tegen bepaalde bedrijven kijken en je zult dan ook zien van, oké, dat bedrijf verdient zo geld. Dat bedrijf onderhoudt zich zo. En aan de hand van die informatie kan je zelf bepalen welke businessmodellen jouw onderneming kan gebruiken. Let op, een onderneming kan meer dan één businessmodel hebben. Heb je vragen over businessmodellen of heb je andere vragen? Laat me hieronder weten. Tot in de volgende video.